Dit oude gas wordt deze simmer vervangen door kunstgas. Langomlet komt er na 15 jaar een kunstgasveld voor korfbalvereniging KV Lintjo van Oldenbekeep. Al die tijd kan de club er net uit met de gemeente en met de financiën. Maar deze simmer zal het heven. Ongeveer 2 jaar denk ik heeft de KNKV de Bond van de korfbal besloten om de velden te verliezen. Dus dat is zeker in ons voordeel, want dat betekent dat wij minder vierkante meters kunstgas hoeven aan te schaffen en te lezen. En dat scheelt zeker heel protégeel, dus nu weer het voor ons behapbaar. Bij de 50ste editie van de korfbalserie van de club binnen de papieren tekenen. Het veld komt er nou echt. Voor de spelers is het wel een veroring. We hebben natuurlijk niet zoveel ervaring mee, dus ik kan er nog niet heel veel over zeggen wat we dan verwachten. Maar ja, we hebben gewoon nu niet zo heel mooi grasveld. En met dat kunstgrasveld wordt het natuurlijk wel een ander spelletje. En ja, gewoon super mooi, ja. Het veld kost het goed een ton en wordt voor het grootste pad betalen door de club. Zo verkeep je ze 4 meters onder leden. Al hoge ouders en spelers hebben geen zorgen te maken over rubberen kerels op hartstikke kunstgas. Er zit een invulling van zand. Het rubber is hier heel erg op het ijs. Maar dat hebben we in een korfbalveld net moeten maken, want dan spelen we op zand. Het heeft een levensduur van ongeveer tussen de 15 en 20 jaar. Van takken boetenseizoen aan speelt het KV Lintjo uit Oldenbekeep op het nieuwe kunstgas.